Een hele goede dag en ontzettend leuk dat je kijkt naar deze video waarin we het gaan hebben over UAC, ofwel User Account Control. En User Account Control is een Windows feature en geen security mechanism. En dat ga ik ook laten zien in deze video. Ik ga je uitleggen wat het is en hoe we UAC kunnen bypassen. Ik hoop dat jij deze video interessant vindt en vind je deze video leuk? Geef hem een likeje en druk op het abonneren knopje mocht je dat nog niet gedaan hebben. En laat ik nu de disclaimer eens in de intro doen in plaats van in de outro. Deze content is alleen bedoeld als educatieve content en alleen voor legitieme doeleinden. En ik wil je verzoeken om deze content dus te gebruiken. Indien je een red of een blue teamer bent, maar gebruik hem nooit malicious. Daarvoor mijn dank. En laten we dan nu doorgaan met User Account Control. User Account Control is een Windows mechanisme waar we als Red Teamer regelmatig tegenaan lopen. In deze video wil ik jullie uitleggen wat het is en hoe we hier als Red Teamers mee om kunnen gaan. Er zijn namelijk ook een aantal mogelijke bypasses en ook daarvan gaan we er een paar testen. De veelgebruikte afkorting voor User Account Control is uiteraard UAC of UAC. In het Nederlands kennen we deze security optie als gebruikersbeheer. En UAC bestaat sinds Windows Vista en is sindsdien een veelbesproken onderwerp, welke vooral in het begin vaak niet begrepen en dus meestal default uitgeschakeld werd. UAC is echter een essentieel stukje beveiliging. UAC is een functie welke nog steeds verbeterd wordt met elke nieuwe implementatie van Windows. In het kort helpt UAC om ongeautoriseerde wijzigingen aan het besturingssysteem te voorkomen. Deze wijzigingen kunnen onder andere worden geïnitieerd door applicaties, gebruikers, viruses en malware. UAC zorgt ervoor dat bepaalde wijzigingen pas aangebracht kunnen worden na goedkeuring van een beheerder. In essentie geeft UAC de gebruiker een pop-up met de vraag of credentials van een administrator account worden opgegeven. Als de wijzigingen niet worden goedgekeurd door de beheerder, worden ze niet uitgevoerd en blijft Windows ongewijzigd. Het is alsof er niets is gebeurd. UAC werd voor het eerst beschikbaar gemaakt voor Windows Vista en is sindsdien met elke nieuwe versie van Windows verbeterd. Vaak kun je aan het icoontje al zien dat de uitvoering hiervan van de applicatie pas kan plaatsvinden na goedkeuring via User Account Control. Deze icoontjes hebben een schildje om dit duidelijk aan te geven. Feitelijk geven ze hiermee aan dat ze niet kunnen draaien onder de standaardrechten van de gebruiker. Een normale gebruiker, en ook al is deze lid van een administratorgroep, zal altijd draaien onder Medium Integrity Level. Laten we dat meteen even bekijken wanneer we als een gewone user, als client 01, hoe am I doen? En dan zie je hier dat ons mandatory label een medium mandatory level is. Wat feitelijk betekent dat mijn gebruiker momenteel draait onder medium integrity. En dus niet onder high integrity. En applicaties die uitgevoerd moeten worden onder high integrity, die hebben dus dat icoontje. Wanneer de uitvoering plaatsvindt onder High Integrity Level, dan betekent dit dat verhoogde rechten worden uitgegeven. En met deze verhoogde rechten kunnen system changes worden uitgevoerd, zoals het installeren van software, changes in het register en changes die user-overstijgend zijn. Dit kan dus potentieel schadelijk zijn. UAC zorgt voor een double check. Stel je voor dat malware iets probeert uit te voeren onder High Integrity, om op die manier bijvoorbeeld persistence op het systeem te verkrijgen of om antivirus controle uit te schakelen, dan zal UAC ervoor zorgen dat je dit als gebruiker te zien krijgt en moet accorderen. Doe je dit niet, dan zal de malware niet de vereiste acties kunnen uitvoeren en heeft UAC je beschermd tegen mogelijke problemen. UAC kan naar wens ingesteld worden en op basis van die instellingen kan UAC voor vele verschillende events worden getriggerd. Denk aan bijvoorbeeld een applicatie als administrator uitvoeren, aanpassingen aan system-wide instellingen of bestanden zoals die in de Windows en Program Files folders, het installeren en verwijderen van drivers, het installeren en verwijderen van software, het bekijken of aanpassen van files en folders van andere gebruikers, toevoegen of verwijderen van gebruikersaccounts, Windows Update configureren, de UAC settings zelf aanpassen,
Het aanpassen van het accounttype van een gebruiker, het uitvoeren van de task scheduler, het herstellen van system files uit een backup, het aanpassen van de datum en tijd, aanpassen van parental controls en family safety settings en nog een hele hoop andere zaken. De striktheid van USC wordt ingesteld door de slider in de USC settings te verplaatsen. Er zijn verschillende niveaus om uit te kiezen. En laten we even kijken of we dit hier kunnen zien. Laten we in ieder geval control panel openen en vervolgens gaan we naar users. Het is namelijk een Engelse versie. En wat we hier gaan doen is een hele goede vraag. Change user account control settings. Ik moet hiervoor een administrator zijn. Nou weet ik die gegevens ook, dus dat scheelt een stuk. Of in ieder geval, dat dacht ik. Jazeker. En dit is de slider waar we het over hebben. We hebben hier een Always Notify optie. Die staat bovenaan. Een Always Notify Me and Do Not Dim My Desktop. De bovenste was Dim Desktop, hoewel er dat niet specifiek bij staat. Notify me only when applications try to make changes to my computer and don't dim my desktop. And never notify. De bovenste, de Always Notify, is de meest strikte security setting. Bij elke user overstijgende change wordt de USC prompt getoond en het scherm wordt gedimd. Er moet gekozen worden voor ja of nee alvorens je iets kunt doen. De ene laatste optie, dus de Notify me only when programs of apps try to make changes to my computer. Dit is het standaard niveau en is identiek aan de Always Notify me optie, met als uitzondering dat de desktop niet gedimd wordt bij een USC pop-up en dat je dus nog wel kunt werken met andere apps. Deze optie, de Notify me only when applications try to make changes to my computer and don't dim my desktop, is dat de USC alleen wordt geactiveerd wanneer applicaties changes proberen uit te voeren die administrator rechten vereisen. En dat betekent dat een user wel handmatig changes mag uitvoeren. De USC pop-up komt alleen indien een applicatie op de achtergrond iets met elevated rights probeert uit te voeren. Met deze setting wordt de desktop ook niet gedimd en kun je nog wel met andere apps werken terwijl de USC prompt open staat. En dan tenslotte de laatste, de Never Notify Me. Hierbij staat USC uit en zal de USC prompt nooit getoond worden. USC settings kunnen prima gemanaged worden vanuit Group Policy en andere Windows Management Tools. En waar security is, daar zijn actoren die deze willen omzeilen. En ook voor USC zijn diverse bypasses. Laten we eerst eens USC gaan activeren via de Group Policy. En daarvoor switchen we heel even naar de server. En we kunnen de group policies of we kunnen de user account control settings prima managen via de group policies. En aangezien user account control een computer-based policy is, laten we dan onder Department A, onder computers waar mijn computer onderdeel van is, althans check, check, double check, is dat ook zo. Department A, computers, dat is niet zo. Client 1 staat nog onder de algemene computers folder, laten we die dan verplaatsen. Zo, dan zit hij wel in de juiste OU. En dan gaan we onder deze OU een nieuwe policy maken. En die policy noemen we USC Policy. Zo. En die policy kunnen we dan bewerken. En onder Policies, Windows Settings, Security Settings. En laten we hem wat groter maken. Onder de Local Policy Security Options hebben we hier diverse User Account Control Policies. En elke policy op zich verandert het gedrag van de User Account Control. Admin Approval Mode voor Built-in Administrator Accounts. Die hebben we niet nodig. Allow UI Access Application to Prompt for Elevation without User. Nee, hebben we ook niet nodig. Behavior of the Elevation Prompt for Administrators in de Admin Approval Mode.
En deze willen we prompten voor credentials op een secure desktop. Dat betekent dat mijn beeld gedimd wordt. Want de secure desktop is een desktop waarbij alleen maar elevated processen mogelijk zijn. En op dit moment ben ik een gewone user met een medium integrity. En dus zal geen ander proces van mij hier draaien. En het enige wat we daar dus zien is de pop-up en de rest is gedimd. Dus prompt voor credentials in een secure desktop. Behavior of the elevation prompt voor standaard users willen deze ook op een secure desktop hebben. Detect application and installation en prompt voor elevation. Wanneer dat gebeurt wil ik deze optie zeker inschakelen. Only elevate executables that are signed and validated. Dat betekent dat we signed and validated binaries kunnen draaien. Elevated zonder prompt. Dat willen we niet. Only elevate UI access applications that are installed. Dat willen we ook niet. Run all administrators in een admin approval mode. Dat willen we wel. Switch to the secure desktop and prompting for elevation. Volgens mij hebben we die net al separaat ingesteld, maar dat doen we nog een keer. Virtualize file and registry write failures to per user locations. En ik denk dat dit voldoende is voor het strikt instellen van user account control. Dus laten we op de client eens een GP-update doen. En daarna een reboot. Updating the policy. Voor de computer. User policy. En vervolgens gaan we een reboot doen. Shutdown. -S -T 0. Ik had trouwens een betere -R kunnen doen voor een reboot. Desalniettemin, ik ga hem even herstarten en kom daarna terug. Dus ik pauzeer de video op dit moment eventjes. En ondertussen is onze Windows 10 machine weer opnieuw opgestart. Laten we even kijken of dat USC inderdaad actief is met get item property. En dan lezen we de registerwaarde uit van de software Microsoft Windows Current Version Policies System en Enable LUA. En we zien dat Enable LUA op 1 staat. En dat betekent dat USC aanstaat en actief is. Laten we ook even kijken of dat we inderdaad de policy hebben toegewezen gekregen. Scope computer -v. En ik vermoed dat we dit niet kunnen doen. Nee, dit moeten we uitvoeren als administrator. Dus laten we daar even voor cheaten. Run as administrator. Daar hebben we onze USC prompt. Was die niet goed? Nu wel. En dit functioneert prima. Dus laten we eens even kijken bij die applied group policies. Die staan hier. En we zien dat inderdaad onze USC policy applied is op deze computer. En we kunnen ervan uitgaan dat USC dus nu actief is volgens de settings in onze group policies. Dat is mooi. Een applicatie die normaliter altijd gestart moet worden als zijnde administrator. Dat is Process Monitor. En Process Monitor bevindt zich hier in de program files. Die is al gedownload. Wat opvalt is dat we hier in de nieuwere versie van Windows 10 geen schildje meer zien bij het icoontje. Zelfs niet wanneer we hier een snelkoppeling van maken. Maar we kunnen wel zien dat USC actief is. Want wanneer we kijken bij een normale binary, dan zien we bijvoorbeeld bij delete geen schildje staan. En we kunnen deze dus deleten zonder dat we daarvoor elevated writes nodig hebben. Als we dat doen bij procmon, dan zien we dat er een schildje staat bij delete en rename. En dit kunnen we dus niet zomaar doen zonder eerst een USC prompt te krijgen, elevated writes te krijgen en op die manier een delete of rename actie te doen. Dus wanneer we Process Monitor starten, zul je ook zien dat ons meteen om credentials gevraagd wordt, want deze applicatie dient dus uitgevoerd te worden met elevated writes. En nu we procmonitor toch hebben, kunnen we meteen iets moois laten zien. Nou, wacht, dat bewaren we voor de volgende bypass, denk ik. Wat ik wil laten zien is eerst een wat simpelere bypass. En dat is de AZMAN bypass. AZMAN is de Microsoft Authorization Manager. En is een MMC snap-in, welke standaard gestart wordt met elevated privileges.
Overigens worden de meeste MMC's snap-ins met elevated privileges gestart. En dus werkt deze techniek ook voor bijvoorbeeld certmanager.msc. Maar laten we gewoon azman gebruiken. En dat doen we door azman.msc te starten. De Authorization Manager start. Wat we kunnen doen is hier naar de Help Topics gaan. De Help opent en we hebben hier aan de rechterkant een HTML pane. We kunnen rechts klikken om de source te bekijken. Dat opent hij in Notepad. En vanuit Notepad kunnen we weer een open doen. En kunnen we een andere applicatie openen, bijvoorbeeld PowerShell. .exe. En als we dan gaan kijken naar wie we zijn, dan zul je zien dat we momenteel een high mandatory level PowerShell hebben. En dat komt omdat in de beginnen Authorization Manager Elevated geopend wordt. Dus de help ook en Notepad ook en tenslotte PowerShell ook. En wat misschien nog makkelijker is, is om gewoon msconfig te gebruiken, welk ook standaard Elevated geopend wordt. Als we dan bij Tools een command prompt openen en die launchen we, ook dan hebben we een elevated prompt. En dat kun je al zien omdat we starten op C Windows System 32. En als we kijken hier, dan hebben we ook hier weer een high mandatory level. Twee hele makkelijke interessante UAC bypasses. Een andere bekende bypass is de FOD helper bypass. Deze bypass bestaat al sinds 2017 en werkt nog steeds in de moderne versies van Windows. De FOD helper bypass schrijft geen files naar disk en is daarom zo doeltreffend. Deze bypass maakt, en dat is niet echt een verrassing, gebruik van de fodhelper.exe applicatie en deze applicatie is geïntroduceerd in Windows 10 om optionele features te beheren, zoals regio-specifieke toetsenborden. De fodhelper.exe binary draait onder high integrity en is vulnerable door de manier waarop deze werkt met het register en met name omdat deze binary werkt met het current user register. En uiteraard kunnen wij als normale gebruiker dit current user register aanpassen. En laten we eerst even naar de POC gaan kijken op onze commando VM. Want wat je zult zien is dat er een registersleutel wordt aangeroepen. En ik hoop dat mijn copy-paste het doet. En dat is deze register sleutel. HKey current user software classes. En mijn settings shell open en command. En om dat te laten zien kunnen we process monitor starten. En laten we eens kijken wat er gebeurt als we inderdaad die fodhelper.exe starten. Edit now, yes. En als we die nu starten, dan zul je zien dat er een hele hoop gebeurt. We zien een hele hoop name not found. En volgens mij heb ik hier al een wat... Laten we eens een reset doen van alle zaken. Zo. Er waren al wat meerdere filters actief. En dat is in dit stadium nog niet zo handig. Process name is fodhelper. .exe. Edit. Let's go. En laten we dan deze nog even clearen en het opnieuw doen. En ook nu zie je een hele hoop acties die succesvol zijn. We zien een aantal name not found ertussen staan. En als we dan kijken naar de name not found, dan hebben we hier een HKey local machine. HKey local machine, maar we hebben ook HKey local of HKey current users. Even kijken dat we die zo snel kunnen vinden. Bijvoorbeeld deze. Dit is een HKey current user regkey die niet gevonden kan worden. Het is nogal wat output, dus laten we een paar extra filters gaan toevoegen. We willen alle verwijzingen krijgen waarna gezocht wordt, maar die niet kunnen worden gevonden. Dus dat betekent dat we het result moeten gaan filteren op name not found. Laten we eens kijken wat we dan te zien krijgen. Dat ziet er goed uit. Ook willen we alle verwijzingen naar een register dat we als user kunnen beïnvloeden. Dus in dat geval hebben we nodig dat het pad begint met HKey current user.
En tenslotte willen we alle operations met een reg open key, want dit zijn de sleutels die benaderd en uitgevoerd worden. Dus de operation is reg open key. En zelfs nu houden we nog een hele hoop acties en potentiële registersleutels over. En laten we dan eens kijken of dat we de register key nog terug kunnen vinden. Onze shell open command. HKey current user software classes. En dan shell. Open command. Hier hebben we onze doelsleutel die we gaan gebruiken voor de FOT helper bypass attack. Dat betekent dat deze regkey waarde niet gevonden kan worden, maar wel benaderd en geopend wordt. En we kunnen deze sleutel dus zelf in het register aanmaken. We kunnen dan onder deze sleutel een delegate execute waarde maken, zodat FOT helper gaat zoeken naar de default value. FOT helper zal dan van deze waarde een nieuw proces maken, welke uiteraard ook uitgevoerd wordt onder high integrity, net zoals de FOT helper zelf. En omdat FOT helper al draait onder high integrity, genereert dit geen UAC pop-up en hebben we deze security maatregel gebypast. En dit gaan we dan eens testen. Laten we een high integrity PowerShell proces spannen via de FOT helper bypass. En we kunnen dit volledig in PowerShell doen en dat gaan we doen op onze client. En hier starten we een normale PowerShell. En dan maken we een nieuw item. En het was mooi geweest als mijn copy-paste ook hier gewerkt had. Dat doet hij niet. We maken een nieuw item waarbij zijn path HKeyCurrentUser is. En tenslotte software, classes, MS settings, shell open command. Dat is het pad naar de registersleutel toe. We maken hier een value. En die value, dat is powershell.exe. Daar wordt dus een nieuw proces van gemaakt. En we voegen force toe om eventuele warnings te onderdrukken. En deze sleutel wordt gemaakt. Interessant is wel dat er een virus en threat protection afgaat. Microsoft Windows Defender Antivirus found threats. Get details. En wat vinden we hiervan? Get details. Waar zijn mijn details dan? No current threats, scan options, allow threats, protection history. En hij herkent dit als een UAC bypass. En deze is removed. Interessant, mooi dat Windows Defender tegenwoordig ook deze bypass detecteert. Nu kunnen we deze video uitbreiden met een Defender bypass. Maar laten we even primair uitgaan van het feit dat Windows Defender deze niet blokkeert. En daarom ga ik de real-time protection even uitschakelen. En dan gaan we ditzelfde nog een keertje doen. Nieuw item. En Windows Defender vindt dit op dit moment prima. En wat we dan nog gaan doen is een delegate execute waarde maken. Waarbij we de property type flag gebruiken om aan te geven dat het hier om een string gaat. En volledig ziet er dit zo uit. Een nieuw item property. Met als path hetzelfde path. Daar gaan we hem aanmaken. En die gaan we aanmaken met een bepaalde naam. En dat is delegate execute. En de property type.
is in ons geval een string. En ook hier gebruiken we weer force om eventuele warnings te onderdrukken. En het ziet er nou uit dat ook deze is aangemaakt. Kunnen we dat zien in het register? HKey current user software classes en dan MS settings. MS settings shell open. En we hebben hier een command met powershell.exe en een delegate execute die de default waarde powershell.exe uitvoert en daar dus een nieuwe sessie van maakt. En dat zou betekenen dat wanneer we nu de FOD helper gaan uitvoeren, dat we een nieuwe PowerShell sessie krijgen en die sessie is elevated. Laten we dat eens testen, FODHelper.exe. En er opent een nieuwe PowerShell en wie ben ik dan op dit moment? We zijn weer een PowerShell met een high mandatory level. Netjes, het ziet er naar uit dat deze bypass dus werkt. Registersleutels hebben een maximale lengte van 255 karakters, maar value names hebben een maximale lengte van 16.383 karakters. De value zelf kan dus nog veel groter zijn en hierbij is de enige beperking het aanwezige systeemgeheugen. Dit betekent dat we naast het uitvoeren van een elevated PowerShell ook bijvoorbeeld privileged shellcode kunnen uitvoeren. Laten we daar voor alle zekerheid dan meteen een MZ bypass aan toevoegen. En in dit voorbeeld gaan we de download cradle uit de vorige video's gebruiken. En onze FOD helper gaan we dan aanpassen dat deze een reverse shell maakt naar onze Kali Linux machine. En daarvoor switchen we nu naar onze Kali box. En op dit moment zitten we dus op onze Kali Linux machine. En het eerste wat we hier moeten gaan doen is de PowerShell shellcode maken. En we maken een PowerShell-based shellcode en die ziet er dan als volgt uit. Met MSF Venom gebruiken we een shell reverse TCP 64 bits. Met als listening host onze Kali-machine listening port 8888. Output is PowerShell en we slaan hem op als shell.ps1 en dat is niet eens per se nodig. Laten we deze content dan eens kopiëren. En dan gaan we hier op de desktop een todo.txt maken. Zo te zien bestaat die al. Dat is prima. We plaatsen hierin onze shellcode die we zojuist gegenereerd hebben. En wat we doen, we plakken voordat we die shellcode starten nog een MZ bypass daarboven. Dus dan betekent dat dit de ref shell shellcode is. En hierboven hebben we de MZ bypass. En dit txt bestand slaan we op de desktop. En vervolgens zorgen we ervoor dat we dit bestand hosten. Dus sudo python 3 en we starten een HTTP server op port 80. En het enige wat we nu nog moeten doen is het starten van een listener. Netcat lnvp op poort 8888. En wat we dan gaan doen is we gaan terug naar onze clientmachine. En we moeten hier onze FODHelper bypass gaan aanpassen, zodat we de download aanroepen van todo.txt. En als mijn copy-paste doet, gaat dat 10 keer zo snel. Zo niet, dan ja, dat doet hij wel netjes. Dus we maken een nieuw item in hetzelfde pad shell open command met een value van powershell.exe. Tot zover is het hetzelfde als dat we zojuist gedaan hebben. Maar nu voegen we daaraan toe dat er een .NET web client geopend wordt met de taak om iets te downloaden van 192.168.4. En dat is todo.txt en met IEX of met invoke expression voeren we meteen todo.txt uit in PowerShell. Todo.txt bevat een PowerShell commands, dus dat wordt prima uitgevoerd. En met dash force onderdrukken we weer eventuele foutmeldingen.
en nu we die registerkey hebben aangepast met onze download Cradle, gaan we nog een keertje de FOD-helper starten. En gaan we kijken of we een reverse shell gekregen hebben. Dat hebben we niet, dus iets hierin is niet goed gegaan. Ik zie ook dat er niks gedownload is. Even kijken, waar gaat dit dan niet goed? Refresh. En ik zie dat we de delegate execute waarde weer kwijt zijn. Dus die horen we daar nog ook een keer aan toe te voegen. Delegate execute met property type een string. Die staat er nu wel, inclusief mijn PowerShell.exe command. Netjes, laten we dan nog een keer FOD-helper starten. PowerShell wordt uitgevoerd. Hij lijkt ook te hangen, dus dat ziet er beter uit. Als ik hier kijk, is mijn todo.txt gedownload en heb ik inderdaad een reverse shell. En ik start in C Windows System 32, dus dat ziet er goed uit. En als het goed is, ben ik dan ook elevated. En het beeld laat het niet zo netjes zien, maar we hebben een high mandatory level. Dat betekent dat we uitvoeren onder high integrity en geen last hebben van de user access control. En dit is dus afdoende om UAC user account control te bypassen. Ik hoop dat ik je in deze video heb kunnen laten zien wat UAC of user account control is. Wat voor feature het is en hoe we daar, wanneer we daar als Red Team tegen aanlopen, hoe dat we daar een aantal bypasses voor hebben om daar voorbij te komen. En om dus iets elevated met high integrity te kunnen uitvoeren in plaats van alleen maar met medium integrity als zijnde een normale user. Ik hoop dat jij deze video interessant vond en zo ja, geef hem alsjeblieft dat likeje. Abonneer jezelf op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt en druk op het belletje wat daarnaast staat om op de hoogte te blijven van de nieuwste video's. Een vraag of leuke comment mag hieronder in de comments. En heb je een vraag, dan mag je die ook stellen op onze NL InfoSec Discord Community Server, waarvan de link hieronder in de omschrijving staat. In deze video hebben we het dus over UAC gehad en in de volgende video gaan we het hebben over AppLocker. Weer een interessante techniek, maar ook weer compleet anders. En ook daar zullen we gaan kijken naar een aantal bypasses en uiteraard hoop ik jou in die video weer terug te zien. En de rest mij voor nu niks anders dan om jou een hele mooie en gezellige en leuke en liefdevolle dag toe te wensen. Heel graag tot de volgende en voor nu, tot ziens!